Welkom bij de KGT2 11.3 Biocast over zwangerschap, waarin je gaat leren welke groei en ontwikkeling een embryo meemaakt. Je moet kunnen vertellen welke veranderingen in het lichaam van de moeder plaatsvinden tijdens een zwangerschap. Ook moet je kunnen uitleggen hoe vruchtwater en placenta een foetus beschermen, kunnen vertellen hoe een embryo zuurstof en voedingsstoffen krijgt en zijn afvalstoffen kwijtraakt. En in 3 stappen moet je de bevalling kunnen beschrijven. En als bonus moet je kunnen uitleggen hoe te vroeg geborenen in een couveuse verzorgd worden. We beginnen met de ontwikkeling, de verandering, bijvoorbeeld van vorm. En groei is alleen het groter worden. En hier zie je dat van zo'n 2 weken tot 12 weken de hersenen zich ontwikkelen. Het hart begint later, is al eerder klaar. De ogen beginnen later, maar gaan ook langer door. En bijvoorbeeld de benen beginnen laat en zijn vrij snel klaar. Dan zie je ook nog in deze afbeelding de grootte. Met 12 weken is een embryo 55 mm. Dus, zoiets. In het lichaam van de moeder verandert er ook heel wat. Er ontstaan melkklieren. Maar hij gaat ook in de buik die baarmoeder groeien met daarin het embryo. En dat zorgt ervoor dat de organen behoorlijk in de knel komen. Kijk maar eens wat er gebeurt. Bijvoorbeeld de urineblaas waar veel minder plek voor is. Maar ook de darmen komen veel verder naar boven. En dat zorgt ervoor dat de borstholte ook wel kleiner wordt. En hier zie je hem zitten. De foetus. Want vanaf 12 weken, wanneer de ontwikkeling heeft plaatsgevonden, heet het geen embryo meer, maar een foetus. Hier zit de placenta. En de placenta is een orgaan dat zowel van de moeder als van de foetus is. En daar vindt het verwisselen van stoffen plaats die de foetus nodig heeft en afvalstoffen die hij kwijt moet raken. Dit is natuurlijk de foetus zelf. En dan heb je hier een aantal vliezen zitten, vruchtvliezen. En binnen die vruchtvliezen zit het vruchtwater. En het vruchtwater zorgt ervoor dat die foetus geen last heeft van schokken. Dat water vangt die schokken op. De placenta zorgt er ook voor dat er de meeste ziekteverwekkers niet bij de foetus kunnen komen. En de meeste schadelijke stoffen worden er ook door tegengehouden. Wat niet tegengehouden wordt, zijn stoffen zoals drugs, medicijnen, alcohol, nicotine. Dus daar krijgt je foetus wel mee te maken. En hier heb je de navelstreng. En via de navelstreng komen glucose en zuurstof bij de foetus en raakt hij ook zijn afvalstoffen kwijt. En hier zie je een aantal plaatjes van 1 maand tot 9 maanden. Hier kan je al het hoofdje zien, maar je ziet er nog niet echt een mensje in. Dat zie je hier al met 2 maanden al veel meer. Wat opvallend is, zijn natuurlijk hier staat het ook de ogen en de oren. Maar ook de handjes en de voetjes zie je ontstaan. En hier zie je de navelstreng lopen en rechtsboven in beeld de placenta. En met 9 maanden is die foetus klaar om geboren te worden. En ik zei het net al, sommige stoffen kunnen wel door die placenta heen. En wanneer een moeder bijvoorbeeld veel alcohol gebruikt tijdens de zwangerschap, kan dit het gevolg zijn voor de hersenen van die foetus. Niet mooi dus. En hier zie je zo'n foetus klaar zitten om geboren te worden. Je ziet dat het hoofd al gedraaid is naar de baarmoedermond. En we gaan kijken naar de stappen van de bevalling. Dat begint met de ontsluiting. Dat zijn de bovenste 3 afbeeldingen. En je ziet het hoofd klaar liggen naar beneden toe. En hier zie je de opening van de baarmoedermond. En die gaat ontsluiten. Die opening wordt groter. Dit is fase 1, de ontsluiting.
Fase 2 is de uitdrijving. En tijdens de uitdrijving gaan die spieren in die baarmoeder samentrekken, de weeën. En dat zijn de persweeën en die zorgen ervoor dat de foetus naar buiten gebracht wordt. Dat zie je hier. Als die geboren is, heb je nog de derde fase, dat is de nageboorte. Door middel van weeën wordt ook de placenta afgestoten en de navelstreng die komen dan ook naar buiten. De navelstreng wordt afgebonden en dichtgeknepen. Oh ja, meestal wordt er maar één kind geboren, maar er worden er ook wel eens twee geboren, een tweeling. En daarvan heb je twee smaken, de eeneiige tweeling en de tweeëiige tweeling. Eeneiig, altijd twee jongens of twee meisjes en een tweeëiige tweeling. Die lijken minder op elkaar en dat kunnen ook twee, één jongen en een meisje zijn. We gaan kijken hoe het gebeurt. Het begint bij een eeneiige tweeling met één bevruchting, één zaadcel en één eicel. Terwijl een tweeëiige tweeling begint met twee bevruchtingen. Hier heb je die zaadcel waarvan de kop naar binnen gaat. En bij een tweeëiige tweeling heb je twee eicellen die allebei bevrucht worden. Hier zie je de eerste deling. Dat is hetzelfde, maar nu bij twee eicellen bij de tweeëiige tweeling. Nog zo'n deling en hier zie je ook geen verschil. Maar nu gebeurt het. Nu splitst dat bolletje cellen zich in tweeën. En hier staat uit elk bolletje cellen bij een tweeëiige tweeling één embryo. En ook hier, maar doordat de splitsing er is, krijg je nu twee dezelfde identieke embryo's. En daarmee zijn we bijna aan het einde gekomen en zijn we nog bij de couveuse gekomen. Wanneer een kind vroegtijdig geboren wordt, dan kan hij nog niet zelfstandig ademen. Hij kan zich nog niet warm houden. Hij heeft nog niet de slikreflex en de zuigreflex. Want een baby die op normale tijd geboren wordt, die kan automatisch zuigen en slikken. En dat kan een baby in een couveuse nog niet. Hij wordt op temperatuur gehouden. Hij wordt geholpen met ademhalen. En zo wordt er gezorgd dat hij sterk genoeg kan worden en genoeg ontwikkeld kan zijn om die dingen zelf te kunnen. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van de 11.3 Biocast. Veel succes met studeren en tot de volgende keer.